Afgebrande supermarkt, gesprek van de dag in Kwintsheul. Stakende leraren op het plein in Den Haag. En ADO Den Haag druk aan het trainen in Spanje. Het is maandag 9 januari, dit is het TV West Nieuws. Dag dames en heren. Verslagenheid in Kwintsheul na de grote brand afgelopen weekend in een filiaal van Albert Heijn. Twee dagen later is de brand in het dorp nog steeds het gesprek van de dag. En dan gaat het vooral over de ouderen die tegenover de supermarkt wonen. Die kunnen nu voor hun boodschappen eigenlijk nergens meer naartoe. Dat zit er natuurlijk gewoon wel eens een keer in dat er wel eens wat kan gebeuren. Maar dat het nou toevallig hier in Kwintsheul waar één supermarkt is en waar alle oudjes al verbonden zijn, dat die nou net af moet branden. Dat is toch verschrikkelijk? Hoe doet u dat nou, mevrouw, met de boodschappen? Nou, mijn kinderen gaan boodschappen doen voor me. Ik heb kinderen. Ja. En die probeer ik... Ja, die brengen wel boodschappen mee voor me. Maar er zijn zat mensen die geen kinderen hebben. Dat is lastig, hè? Echt wel. Wat staat er nou op, meneer? Nou ja, dan de kinderen voor de ziekere mensen boodschappen willen doen. Hè? Dat vind ik toch wel mooi. Zijn kinderen die aanbieden om boodschappen te doen? Ja, voor een kleine vergoeding, voor de zwaarpot of zoiets. Ik vind het wel netjes. Die kinderen, dan ze meteen op reageren. Hoe oud zijn ze? 12 jaar. 1 8 jaar geloof ik en 1 12 jaar. Voor mij was het zeker handig als je een smorgens gakkie hier altijd koffie drinken. Dus ja, dan loop je even Albert Heijn boodschapjes doen. Dat is toch wel makkelijk hoor voor ons. Ja, nu moet je naar Watering of Honselersdijk. Dat lukt u nog wel? Ja hoor, ja, gelukkig nog wel. Waar gaat iedereen nu heen dan om boodschappen te doen? Nou ja, ik kom hier uit Kwintsheul. Normaal ging ik altijd hier bij Albert Heijn. En ja, nu zal ik naar Watering of Honselersdijk moeten natuurlijk. En oude mensen die dat niet meer kunnen? Ja, dat. Die hier dan natuurlijk met de rollatertje daaruit het tehuis komen de meeste. En die hier ook even een boodschapje pakte. Ja, hoe die dat allemaal op moeten lossen, dat zal de kinderen moeten doen of wat dan ook. Ik weet het ook niet. Of u? Ja. Ik zeg, ik heb al zat om haar. Nee, maar ik denk gewoon dat er wel een noodoplossing komt. Dan zie je toch wel wat neerzetten. Want al is het alleen maar voor de oudjes. Ja, nou gaan ze helpen, de oudjes in Kwintsheul, met de boodschappen. De politie trouwens kan geen onderzoek doen naar de oorzaak van de brand, omdat er eigenlijk niks van het pand over is. In de hoop dat er toch nog nieuwe informatie naar boven komt, roept de politie getuigen van de brand op om zich te melden. En of er een noodwinkel komt in Kwintsheul is op dit moment nog onduidelijk. Zo'n 1500 leraren van middelbare scholen hebben voor 3 dagen het werk neergelegd. Op het plein in Den Haag demonstreerden zij tegen de bezuiniging op het onderwijs. Vooral de beslissing om leraren meer te laten werken voor hetzelfde geld zet kwaad bloed. Minister Van Bijsterveld moet nou eens een keer verstandig worden, eindelijk een keer luisteren en het gewoon intrekken. Leraren in Nederland hebben het al veel te zwaar, de werkdruk is veel te hoog. We geven de meeste lessen aan de grootste klassen gedurende de meeste weken van de bijna alle internationale toplanden wat onderwijs betreft. En dan komt dit er ook nog eens een keer bij. We krijgen geen hond meer het onderwijs in. Jonge, gekwalificeerde, goede mensen, die kiezen voor wat anders. We hebben al 30% mensen onbevoegd voor de klas staan die zich uit de naad werken, maar we willen kwaliteit leveren. Ook het schrappen van het speciaal onderwijs voor leerlingen die wat extra aandacht nodig hebben, gaat ook de andere leraren niet in de koude kleren zitten. Zij komen nu bij hen in de klas. Ik denk dat iedereen daar slechter van wordt. Alle kinderen in het reguliere onderwijs, de docenten in het normale onderwijs, de docenten in het speciaal onderwijs die heel veel kennis in huis hebben die eigenlijk verloren gaat. Echt een vreselijk slechte maatregel voor alle partijen. En uiteindelijk zullen er veel thuis terechtkomen en waar geen oplossing meer voor is. Daar ben ik bang voor. U hebt het imago dat u nogal veel vakantie hebt bijvoorbeeld, hè? U hebt ja. 2 weken achter de rug bijvoorbeeld. Dat ik niet. Klopt, dat moeten we altijd uitleggen inderdaad aan iedereen. En, hebt u stilgezeten thuis? Maar nou ja, natuurlijk, we moeten altijd ons even opladen natuurlijk voor de volgende periode. Maar ja, het nakijkwerk, het werk wat je allemaal mee naar huis neemt, als je 's avonds laat nog bezig bent, dat vergeet men vaak. Deze actie duurt nog tot en met woensdag. Op 26 januari gaat ook de FNV Onderwijsbond in actie. Dat is de dag dat de Eerste Kamer besluit
of de wetsvoorstellen van de minister kunnen doorgaan. De directeur van Jeugdzorg Haaglanden ligt onder vuur. Werknemers hebben grote kritiek op haar functioneren. Directeur Maud Groenberg zou nauwelijks tegenspraak dulden en ook zou ze werknemers die kritiek leveren dreigen met ontslag. Daarom is er een onderzoek ingesteld naar Groenberg en dat onderzoek komt er onder meer op aandringen van burgemeester Buddenberg van Pijnakker-Nootdorp. Hij is het aanspreekpunt voor jeugdzorg binnen het stadsgewest Haaglanden, maar Buddenberg wil verder niet op deze zaak reageren. Straks in het TV West Nieuws. Voor de kust van Scheveningen is wel een heel bijzonder dier opgedoken. De VVD vindt dat het Haagse wetenschappelijke instituut NWO belastinggeld heeft verspild door het Leidse museum Boerhaven te steunen. NWO deed mee aan een fundraising diner waarbij geld werd ingezameld voor het museum. NWO kocht daarbij voor 2500 euro een tafel. Volgens het VVD-kamerlid Lucas was dit subsidie die alleen voor onderzoek gebruikt mocht worden. Maar de NWO ontkent dat. Het geld zou niet bedoeld zijn geweest voor onderzoek, maar voor voorlichting. De sloopwerkzaamheden bij de nieuwe Haagse passage zijn hervat. Een paar weken geleden werden de werkzaamheden in de grote Marktstraat in Den Haag stilgelegd. Er werd toen plaatmateriaal met asbest gevonden. Dat is nu verwijderd. Door de harde wind zijn de ondergrondse containers in Den Haag vorige week niet geleegd. De gemeente vond het te gevaarlijk omdat de containers bij het legen een groot stuk boven de grond worden getild. En dat is dus gevaarlijk met de harde wind van de laatste dagen. Sommige afvalcontainers in Den Haag zijn nog steeds niet geleegd en zitten nu overvol. De 9-jarige Giovanni uit Den Haag, die vorige week gewond raakte door een vuurwerkbom, wordt weer helemaal de oude. Dat heeft zijn arts gezegd. De jongen raakte gewond in zijn gezicht en liep een scheurtje op in zijn rechteroog. Donderdag moet Giovanni naar het ziekenhuis. Dan mogen de hechtingen uit zijn voorhoofd. Ja, en hoe het met Giovanni is, is morgen te zien in het TV West ochtendnieuws. Dan gaan we naar voetbal. ADO Den Haag bereidt zich voor op de tweede seizoenshelft. En dat gebeurt in het zonnige Estepona in Spanje. Ja, vaak wordt er daar ook gesproken over eventuele contractverlengingen of nieuwe spelers. Maar tot nu toe is het vrij rustig. Nou, er is eigenlijk nog opvallig weinig te melden. Normaal gesproken wordt er gesproken op dit soort kampen met spelers die uit hun contract lopen. Wat wel bekend is dat Ali Boussabon, dat daarmee gesproken gaat worden. Dat zal dan vanavond gaan gebeuren. Natuurlijk speelde ADO ook nog een wedstrijd hier in Spanje. Zulte Waregem was de tegenstander en ADO speelde gelijk in de eerste wedstrijd van 2012. ADO stond met rust 2-0 achter en direct na de rust zit een doelpunt van Mike van Duinen. Hij kwam in het veld voor spits Lex Immers en doet dit fraai. 2-1 de stand en Van Duinen, die hier nog niet echt bewust is van hoe mooi zijn doelpunt eigenlijk wel niet is. Kort na het doelpunt van Van Duinen. Goede vooractie weer van Duinen naar Boussabon en dan de hensbal. En de strafschop gegeven door de scheidsrechter. Boussabon achter de bal en hij faalt niet. ADO Den Haag tegen Zulte Waregem. Eindstand 2-2. En kort voor het einde van de wedstrijd gebeurt nog even dit. Boussabon is getergd, heeft ruzie, loopt naar Habibou, de Belgische speler van Zulte Waregem toe. De twee bakkeleien en krijgen rood van de scheidsrechter. Ik vind dat toch helemaal niet echt dat soort dingen gebeuren. Want die jongen die sloeg eerst al hoorvalt een keer op zijn achterhoofd. Dus wij zeiden op de bank ook, nou, volgens mij moet hij dadelijk ook een draaimzorger krijgen. En dan schopt hij Boussabon volgens mij bijna door midden. En die reageert terecht, want die willen allemaal fit blijven, die jongens. En als ik dan zie dat ze er allemaal bovenop duiken, het is het één ploeg die achter elkaar staat. Dat zeggen we ook altijd. En er is verder eens niet geslagen of zo. Dus ze hebben gewoon voor elkaar in de bres gesprongen. Vanochtend stond er nog een uitlooptraining op het programma. Toen stond trainer Maudie Stijn nog even stil bij het akkefietje met Ali Boussabon. Het hele team sprong in de bres voor Ali Boussabon. Maar Stijn gaf aan dat het in de competitie niet heel slim is om dat ook te gaan doen. In verband met schorsingen of eventuele rode kaarten die dan gevolgen hebben voor de rest van de competitie. Jim van der Del vanuit Spanje. En zojuist is bekend geworden dat ADO Den Haag en Ali Boussabon het seizoen met elkaar gaan afmaken. Straks trouwens na het nieuws TV West Sport en daarin veel meer over het trainingskamp van ADO in Zuid-Spanje. Voor de kust van Scheveningen is een bijzonder dier aangespoeld. Het gaat om een papegaaiduiker. Dat is een vogel die maar zelden in Nederland wordt gezien. Het dier is ernstig verzwakt en is daarom naar een vogelasiel in Den Haag gebracht. De verzwakte papegaaiduiker is overgebracht naar vogelasiel De Wulp in Den Haag. Het dier is samen met andere vogels door de noordwesterstorm naar de Zuid-Hollandse kust geblazen.
Hij gebruikt eilanden rondom Schotland en Noord-Engeland als broedplaatsen. Dat zijn gewoon kale rotsen waar ze hun nesten leggen en broeden. Maar we zien die vogels nooit hier op het vasteland. Dat is heel ongebruikelijk. En het zijn dan de weersomstandigheden geweest die die vogels dan hierheen gestuwd hebben. Ja, en dan raken ze uitgeput en uiteindelijk komen ze dan op het strand terecht. De papegaaiduiker kreeg vanochtend meteen bezoek van zijn vinder. Ik vind dat hij er al een heel stuk beter uitziet. Hij is mooi droog en er was eigenlijk nog maar heel weinig van hem over. Maar het is natuurlijk een hele mooie vogel. Ik denk dat we blij mogen zijn dat we deze levend hebben mogen aantreffen. Al is het nog maar de vraag of het dier het ook daadwerkelijk gaat overleven. Er wil nog wel eens gebeuren dat de vogels dusdanig ver heen zijn, uitgeput zijn, dat bepaalde lichaamsfuncties toch niet meer willen werken. En dan gaan ze alsnog dood, maar dat moeten we afwachten. Als de stormslachtoffers de eerste week doorkomen, gaan de dieren naar Ecomare op Texel of de vogel- en zoogdierenopvang in Middelburg om daar verder aan te sterken, voor ze weer worden uitgezet op open zee. Dan gaan we naar het weer. Huub Mizea, het was opnieuw een sombere, grijze en weer zachte dag vandaag. Komt daar nog eens verandering in? Nou, de eerste dagen verandert eerlijk gezegd niet veel. Het blijft overwegend bewolkt. Maar soms zijn er toch nog wel mooie opklaringen. Maar dan moet je soms vroeg voorop staan. Zoals vanochtend hier bij Boskoop te zien was, maar ook op andere plaatsen. Dan kan het nog wel eens aardig opgeklaard zijn. En overdag zou er dan heel misschien toch ook wel af en toe wat zon kunnen zijn. Voor de rest wel zacht. Vandaag werd het ook plaatselijk 10 graden. Ik zei het al, voorlopig verandert er niet zo gek veel. Vanavond is er ook bewolking. Kan er heel misschien nog wat lichte regen of motregen vallen. Later kunnen er wat opklaringen komen en dan zouden hier en daar wat mist kunnen ontstaan. Maar die zal waarschijnlijk niet al te dicht worden. Voor de rest een noordwestenwind die later weer wat meer westelijk wordt en zwak tot matig zal zijn. En de temperatuur die daalt tot om en nabij de 5 graden. En morgen overdag, ik zei het al, misschien in de ochtend nog een beetje mist. Voor de rest wat bewolking, een beetje motregen, een enkele opklaring en iets meer wind uit west tot zuidwest. En morgen net als vandaag, zo'n 9 graden. Dankjewel Huub. En tot zover het TV West nieuws. Morgen is er meer nieuws, moet ik zeggen, is te vinden natuurlijk op onze website en ook op Radio West. Ik wilde zeggen dat wij er morgenochtend ook alweer zijn. Van 7 tot 10 uur met het TV West ochtendnieuws. Straks kunt u hier kijken naar Tiswat. Daarin vandaag Gooitsen Zwanenburg uit Delft. Hij verzamelt kepies. Ik heb echt geen idee wat het is, maar zijn verzameling is hem liever dan de liefde. Gewoon kijken straks dus naar Tiswat. Maak er nog een mooie avond van.